Jullie staan vandaag bij Radio Valencia. Wat hebben jullie daarmee? Bij Radio Valencia hebben wij eigenlijk heel veel. Want ja, als wij iets uitbrengen hier in de regio, dat is eigenlijk een van de eerste stations die ook onze platen draait. Met nog een paar andere stations natuurlijk. Maar ja, daar hebben we heel veel aan te danken. Dat klopt wel, ja. Nou, het is meestal zo dat wij tegen de carnaval dus altijd weer een paar nieuwe singles uitbrengen. En er wordt aan gewerkt, dus die zitten eraan te komen. Nou, we weten nog niet precies wat het gaat worden, want we zijn eigenlijk een beetje, het zit allemaal nog allemaal in de pen. Maar we zijn er wel druk mee bezig. Maar wat het precies gaat worden, dat titel of... Nee, dat weten we nog niet. Wij omschrijven onszelf niet als artiesten, maar gewoon mensen die het puur doen voor de fun. En daar hebben wij er ook in. En dat vinden wij zelf het allerbelangrijkste. En als het publiek dan genieten wij er zelf ook van. Wat is nou het leukste om te doen dan op het podium? Gewoon jezelf zijn. En gewoon lekker zingen. Lekker vrij zijn. En niet na over te denken. Gewoon even lekker helemaal uit je dak gaan. Als mensen nou meer over jullie willen weten, waar kunnen ze dan terecht? Nou, een website die hebben wij dus nog niet. Want zover zijn we nog niet. Maar... ja, ze kunnen ons altijd bellen. Dus de cd staan alle gegevens op, e-mailadressen en telefoonnummers. Dus,